Ah, goedemiddag. Goh, ik heb ook een keel weer, jongen, jongen, jongen. Ik kon wel op een feestje geweest hebben. Maar ik was even met de hondjes, was ik even op het industrieterrein. Want Sascha is een, hoe noemen ze het ding? Een hazenjager. Ja, ik moet toch wat met de kerstharen in de pan hebben, nou. Dus, ach, jongen, daar lopen er honderden aan hazen en kanientjes. En ze dumpen daar hun eigen kanientjesdeel. Ja, dan krijg je een soortje van inteelt. Eén die het zijn oor, die ander het zijn oor. Hartstikke mooi, dus ik kom net van buiten. Dus, nou ja, staat er weer een gladiool op mijn plek. Dus moest ik mijn auto weer aan de overkant zetten. Nou ja, goed, dat geeft niet. Het is nou bijna, het is 2 voor 2. Dus ik zal even een bakje koffie nemen. En dan moet ik maar even zien wat de zondag nog brengt. Nou, lekkere hangdag. Ja, televisie is ook niet. Ik zit muziek wat oudjes te luisteren. Dus dat is ook wel eens even weer eens even tijd dat ik wat oude muziek draai dan altijd alleen maar dat Nederlandstalige. Dus, nou ja, ik heb nou nog een vrij dagje. Morgen wordt het weer druk. Bellen, bellen, bellen. Afspraak hier, afspraak daar. Nou ja, en dan nog wachten de uitslag. Van die fietstest en die hartfilm en de longen en nou ja, die poliepen weer op een keel. Nou, dat ze daar nog wat aan gaan doen, dat weet ik ook niet. Maar ik bleef maar lopen naar dat ziekenhuis hoor. Ik mag een paar nieuwe Nike's kopen vandaag en morgen in aanbieding via internet. Want, jongen, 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 je tippelen wat daarvoor. Al de rest. Maar goed, ik ben toch nog even, maar dat was altijd mijn streefgewicht. Vroeger was ik altijd 63 kilo. En na de laatste bevalling, nou ja, toen ben ik echt ziek geworden. Toen takelde ik alleen maar af. Dus operatie dit, operatie dat, operatie zus. Nou, overal wel meedoen, want ja, ik wil die pienen kwijt. Kon me niks schelen, maar in plaats die pienen kwijt ging, ik werd alleen steeds minder man. Op plaats moest ik lopen, weer leren lopen met de rollator van de buren, van hiernaast. Dus ja, zo heb ik weer leren lopen. Ik heb hier wel dik 3, 4 maanden voor het raam lijkt op mijn bed. Ach, dan ben je nog maar in de bloei van je leeftijd. Ik ben nog maar 5 kruisjes. Dus er komen er nog wel 4 kruisjes bij, want ik ga nog lang niet. Want ik heb 3 keer, ja nou 3 keer de hemelpoort zien. Maar ons leven heerst steeds terug, dus ik ben hier nog niet klaar. Dus ik moet hier geloof ik nog wat afhandelen. Maar ja. Wat het is, dat weet ik niet, maar dat zien we er vanzelf, dan lopen we er zelf wel tegenaan. Nou, maar afijn, ik had vanmorgen, had ik, ja, omdat mijn buik, iedereen zegt, ben je zwanger? Ik heb nu ook weer een buik, jongens. Eerlijk waar, daar kwakkel ik ook met. Ze zeggen, dat komt door de darmen en de lucht bij de darmen. En het is chronisch, maar het doet me wel zeer hoor. Kennen ze niks aan doen, alleen een paracetamolletje. Je mag er maar achter, hè. Ik eet er wel 10. Ja. En dan heb ik nog die ibuprofen erbij. Maar dat wil niet hoor. Ik hou die dikke pens. Ik liep van een week liep ik in het Leeuwardenbos. Sprook die hond tegen me. Ja. Die vrouw helemaal in paniek. Niet doen, niet doen, die vrouw is zwanger. Ik zeg, hè? Nee, ik zeg, ik ben niet zwanger. En dan kun je nagaan hoe dikke buik ik weer heb. Dat is toch niet te geloven dat 's morgens zoek jongen en 's avonds dan zit het op met dat bikkel, bikkel, bikkel hard. Net of hij echt, of ja, of krijg ik weeën, zulke harde buken. En aan de ene kant heb ik dan een bult en aan de andere kant zakt in. En andersom. Maar ja, dan willen we volgende week maar weer geloven. Ik hang alles al niet aan mijn spiegel. Oh nee, 21 augustus heb ik pas de uitslag. Nou ja. Ik bel maar sowieso mijn huisarts op, want echt, soms deze pijn is niet te dragen hoor. Nee, ik heb een hele hoge pijngrens, maar ik kom nooit bij de dokter. Omdat ik bij de dokter kom, zegt hij, goh, leef jij ook nog? Ja, ik leef nog. Dus dan heb je het ook altijd heel serieus. Ik kom nooit met een zwerende vinger, kom ik bij de dokter. Dat heeft geen zin. Een beetje biotex en wat soda en hupsakee. Goed schoon houden, kom je ook in Nederland. Maar had ik me vanmorgen,
ben ik dus op het industrieterrein. Ik zou voorover. Wat denk je? Skeur ik die type in broek? En zelfs leggings ken ik haast niet meer aan vanwege die dikke buik. Ik mag straks wel zwangerschapsbroeken aantrekken. Eerlijk waar. Want het groeit maar en het groeit maar. Het is uitbehandeld. Gewoon uitbehandeld. Ze douwen gewoon met weer met een mooi zoutje medicatie in huis. Ik haal ze niet eens op hoor. Ik ken de papieren wel, want als ik die kast opentrek, heb ik al zo'n stapel met medicatie. Die ze me naartoe duwen willen, maar... Ik heb niet voor jouw lul gevochten hoor, dus ik kom niet meer aan die rotzooi. Dus nee. En dan zegt ze, heb je het al opgehaald? Ja, zeker, tuurlijk heb ik het opgehaald. Mooi niet. Maar skurk op je broek. Nou ja, dan waren twee die waren daar aan het vliegen, want het waait wel een halve storm hoor, op een kale vlakte. Goh, maar je waait gewoon van de dik af. Maar goed, Sascha gaat lekker achter de hazen aan. Dus die is haar energie weer kwijt en dan zie je Ferro erachteraan. Nou ja, Akira gaat heel hard achteruit. Dus, gaat die vet eindelijk weg, kan ik weer op mijn plekje. Zo meteen, ja. Kan ik mijn auto straks even aan deze kant zetten, want aan die kant vertrouw ik het niet, want daar heb ik geen zicht op. Dus, en ik heb het liefst het maar een beetje voor de deur. Ik zit op mijn bank, kan ik mooi onder mijn... plakplastic eens zien wie er aan mijn auto zit, of niet. Nou, maar dat is zeg maar, die meis die moest lachen, joh. En die kleine meid, die had de vlieren met, en die moest ook lachen. En wat doet u nou, mevrouw? Ik zei, ik ga naar huis. Dus ik heb me maar weer verschoold. Nou, die twee tellen later steek ik mezelf vast in de brand. Had de t-shirt helemaal in de fik, dus ik heb ook weer dan de t-shirt aan. Hey, het zit me vandaar ook niet met hoor. Jezus Christus. Kopje koffie laat je donderen. Je steekt jezelf vast in de fik. Ja, je scheuren uit je broek. Uit een legging. Nog wel. Mijn spiekerbroeken pas ik ook niet meer. Dus ik had ook geen zomerbroeken meer. Nou ja, daar heb ik laatst kledinggeld van gekregen. Dus ik heb leuke zomere dingetjes. Herkort, korte broek, rokje. Nou, ik had nog een leuk jurkje gekregen van mijn skadeboutje. Dus ja, maar goed, ja. Ik weet niet of het mooi weer wordt hoor nog. Maar ja, anders ga ik in bikini over straat. Zo is het ook weer. Ja nou, ik heb tegenwoordig allemaal. Want ze hebben soms nog sinds op de fiets, maar ze hebben haast helemaal geen kleren meer aan. Nou, dat wordt mij een beetje te gek hoor. Ik ga niet in bikini op een fiets. Nou, maar... Deze dame neemt even een bak koffie en ik wens jullie allemaal een hele fijne hangzondag. Want het is altijd wel, ik vind die zondagen niet maar eens van mij wel overslaan hoor. Ik ben trots dat ik die hondjes heb, want anders werd ik hier stapel in die hond in deze keet. Eerlijk waar. Dat. Nou, lieve mensen, allemaal een hele fijne zondag. En ik ga even lekker een bak koffie drinken. En dan zie ik dan wel even wat er op mijn padje komt dat in de vroeg. Ik heb al warm eten, lekker carbonaatje met tomatensoep, lekker met broodje en lekker in het spekvet dippen, heerlijk. Dus ja, ik eet wel goed. Maar ja, van die 42 kilo ben ik nou 65 kilo. Maar dan moet je er een kilo afhalen, is 64 kilo. Dus ik ben over mijn streefgewicht heen. Dus... En dat komt niet van de pilletjes. Nee. Dus. Maar goed, dat geeft niet. Ik ga lekker aan een bakje koffie. Ik wens mijn skattenbootje heel veel plezier met de tekeningen. Wij praten nog wel even. Hoe en wat. En ik wil er sowieso drie bij hebben. En dan ben ik eerst alweer even klaar. Maar daar gaan we samen wel even voor zitten. Want ik heb een... apart iets om te laten tatoeëren. Dus ja, dus dan moeten we allebei er even bij zitten en even nu het werken. Ja, jou kan het tekenen, ik kan niet meer tekenen, want de vingers staan allemaal krom. Dus als ik schreef ook, het lijkt wel een handschrift van 1 van 3 jaar. Het is niet te lezen, maar ja goed. Ik doe toch mijn uiterste best, ik blijf doorvechten, ik blijf positief. Ik trek mijn veterkes aan.
En ga met die banaan. Nou, allemaal een fijne zondag. En als je maar een koffie zit, een lekker smakelijk bakje koffie. En we spreken elkaar wel weer. Nou, arrivederci, toedeledoki, dikke tuut. Met een hele dikke vette knuffel. Vanuit hier, uit de Telemansstraat. Bye bye.